Hier een Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnenkrijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Een fox verliest zijn hierwol. Paken? Paken we het heel tijd een beetje keeler, hè? Ja, Vanke. Ik had het kilk net zo volle hier meer roer. Maar, je moest maar denken, een oud fox verliest zijn hierwol. Maar zijn streken net. Zij is maar correct, jongen. Maar Paken, waarom zit ze dat eens? Een fox verliest zijn hierwol, maar ze streken net. Omdat een fox nooit vertrouwen kent. Oh. Het is en blijft een grote dogeniet hoe ouder ik word. En er komt me toevallig ook nog een verhaal in het zin. Hoe dat hier van de fox. Ja, toevallig. Oh, Paken, vertel. Toe, nou wel wat jij. Ja, maar het is best een akelig verhaal. Dat jouwt niet. Dat zei Paken de vorige keer ook al. Nou, doe dan maar weg. Jim zin. Zat ik al zei, het gaat door de fox. Hoe Rijn, zou we het er ook wel neemt. Rijn hier op een keer een hele nacht omjachten. En doet er maar eens betiet op hoe zo'n soe weer zo wurg dat er de kop er net niet goed bij hier. Hij zegt amper wat te roen. Maar het vel haast oer de egen volgen er een knienepaadje naar de ranen van een bosk. Die naks, hier in de struipers, daar krijgt een paar strikken zet. Struipers? Wat binnen dat? Meesken die stiekem op knieën jaaien. Net mijn geweer, maar mijn strik, een soort stroep van scherpe triert. Als een knie daar met de kop inkomt, dan smoort er. Wat gemeen. Ja, dat is ik zo. Dat is het ook. Maar ja, de meesten wien jet iets eren en als ze dan een knientje te pakken krijgen, ja, dan hien ze een stukje vlees. Lang lien, waar er een bult te struipt. Goed, die struipers hier een strikken zet. En doe Paken. Ja, doe rekken de fox daarin vast. In zijn knienenstrik, omdat er net goed uitzag. Daar ziet er. Hij kon voor nog achteruit. Als er task worden, zou er hem zelf smoren. Dat heer wel terug. Dat hij blauw eerst maar zitten wat er ziet. Maar hij viel hem lang net noffelijk. Als de struipers komen, Dochter, dan ging ik erom. Want al ben ik in knie, ze meid mij lekker goed deel om mijn vel. de fox hier net jeder sa in een piepzak zitten. En doe? Toen kwam er een knie aan hippen. Die zegt de fox zitten en Oei. zo er mijn gruttebaag omheen, want ze wien geen vreun. Nee. Maar de fox piepen sa benauwd en hij zegt er sa ongelukkig uit dat de knie blauw even steen. Toen zei de fox in de knie: Knientje. Zoest u mij ik helpen kunnen? Doe is die treep misschien wel stikken krijgen. Want doe haar scherpe tosken. Maar de knie skot hollen en zei: Amahula, als ik die kopertier terugbied, dan frest al mij op. Nee. Ik beloof het die. Dat toch ik net. De knie kreeg een begrutje met de fox die te stroep sa nauw om mijn hals hier. Oeh, zwast het? De dorst me niet? De fox stiek een voorpoort omheeg en zwadde: Eerlijk weer. Op mijn erewoord. Uh-oh. Doe dwarde de knie dichterbij te komen en begon voorzichtig om een kopertrier te haffelen. Het weer nog een heel gedoch, maar hij haffelde krekt zo lang terug, ont de trier lossprong. De fox skodde even met de kop en toen pakte de knie in de nekken. Hij hier zo lang vastzitten dat er nou wel zin om wat hier. Oh, wat gemeen. Ja, Vanke, de fox die saberen dat er lilk wie,
en zei ze in de knieën: Du bist echt een grote smeerlap. Hoe dat zo? Masterchen, hoe volle hier als mij er bij de hals uit squat haast? De knieën begon benauwd te piepjen. Ja, maar de koeik die het ontwaan. Ik moest die 3 terugbieten en al dat hier zie je ervoor. Auw. Maar Sarah hier het net hoort. Nou hak je een keel plak. En doe? Doe, vreet er hem op. Oh, arm knientje. Oh. Ja, Vanke, ik heer die waskogen. Dit weer een akelig verhaal. Maar orenknieën leren ervan. Want die hien dit hele drama van een afstand besjoen. En die zeiden: nou weten we dan voor goed en voor altijd, kerst hem nooit vertrouwen. Een fox verliest zijn hier wel, maar zijn streken net. En had Paken echt nog streken? Reken niet maar. Nou, hoi. Hoi, Vakken. Hoi.